Kijk eens terug. We gaan naar het morgen. Oké. Even plek. En wat is het? Hoe is het geil? Meestal zie mijn koers, meestal is Anastasie. Oké, dat heb ik net gewoon spijt. Lijkt me vanavond uitgaan om te gaan eten met mijn boyfriend. En dat is eigenlijk waarin hij gaat terug. En dan gebruik ik die. En dan met hij. Oké. En als hij zo klaar is. Zet ze weg. Oké. En dan ga ik die gebruik voor de kinders. Maar hierin zit beter. Maar er is appel. Half reageren. Ja, dus ik geloof ik dat er is. En dan, ja, dat is leuk weer. Stuur via voor de next one.